En al die voort, want van dribbelen ben ik kapot. Halleluja, halleluja, halleluja. Je goede winterspel. Je goede hoed. Ja, Joep, 6 stonden weer. Komt er nu een enkel weg. 23, wie is er? 11 voet. 11 voet. Oh, 100 en hoog. Hoor het erbij. Zo, je viel een oortje vliegen. 60. Kom. Ja, wat ze hebben dit. Mannen zien we allemaal, maken met Hans de kop en een plezier in de zon. Zie de mannetjes van de handen, maak je alle mensen sturen nu. Oela, wat zien er allemaal, dansen beneden tussen ons en haar. Mede tot ze alles kunnen we activeren. Mede tot ze
training is op de moot, joh. Ik ging dan van me achter en toen helemaal weer terug. Anthony, Gott du kannst mit, I kapierst in Qualify, because of the penalty of girls. Something to me, I hab noch nie. Ich bin so schön, ich bin so toll, ich bin der Anton aus Tirol. Meine Gegenstände waren von der Wahnsinn, wie die Malen, mein Figur, ein Wunder der Natur. Ich bin so stolz, und auch so wild.
var en omfang. Överlagens fågeln har åter Gallinghus.
gold. Here we come. We'll go into our next round. The next round is the big game. Bonjour. Clap your hands, clap your feet. Come on, everyone. Here we are. The overall football. Clap your hands, clap your feet. The sunshine of the football. Lovely Preskristiansen! Hallo! Lovely Preskristiansen! Hallo! Lovely Groningen! Hallo! Lovely Groningen! Hallo! Here we are. Take your hands in the air. The football duel of the football. We are the champions. The champions is beaten. Watson. Ladies and gentlemen, our next turn, we have been. Ik zeer de lolligste vijf. Een gezin met moeder en kapoene. Als die Joodse zandkalen. Zoek je dan de lange titel. De koffie in je daar heeft gestopt. En tot in de late polen. Steeds die zonde wat zien en komt.
weer om de gang. Het lijkt op zien het trekt, zet je Hoe is je snuffeltje? Alle anderen niet op zijn snuffeltje trekken. Op het rugje staat nog toen je wandeling ziet. Dus Long live Prince Gustaf! Hallo! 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 Toen zag ik het net gestoord, zag een brief tegen die, stalde met de gans gezien. Dus, hoe je het doen, Jan? Bedankt! Ik kom langs. I got
even de doer. Bedankt voor alles. De wedstrijd daar. Schweters, bedankt. Snuffelen, bedankt. Gaan we het maken of wat? Aan. Hoezo? Ja, de knop van de plek al op de broek. Kijk wat als goed. Maar er weer nog gebeuren. Hallo! Is het nog? Nee, toch? Voeren anno 2000. Grote Cup on Tour. Ja, alweer. Ich brauch nur Anthony, Roger du und Corner Schmidt, Hacker Piercing, call your pay, Pinkos auf die Billardiger, Girls. Anton aus Bier, meine Gegenstanden waren, sind noch wahnsinnig waren, meine Figur, auf hunderte Natur. Anton aus Bier. Laten we maar zitten hier. Veel zien met strings en netjes. Veel mannen en groen. Veel mogen zien versieren. Dat het werd ons schoen. Veel zien met strings en netjes. Veel mannen en groen. Veel mogen zien versieren. Dat het werd voor de groepen van de Maret en de Veling. De Veling en de Maret.
Groesel. Dat gaat te maken met raketten en met internet en met planeten. De tweede prijs van de morgen is Planet Internet. Wereld en dat is een groep Chinezen. De Chinezen, iets vreselijke groepen. Ik weet niet eens allemaal welke bühne. Nog een applaus voor de Chinezen! En de jury wordt toch, moet ik zeggen, unaniem over deze prijs. Hoewel, er waren toch een aantal juryleden die vonden de groep op zich hartstikke goed, maar die vonden er zo'n schreeuwer bij toe. Er was zo'n schreeuwer en dan zaten ze van, ja, dat brengt het allemaal een beetje terug. Maar ondanks de schreeuwer hebben ze toch de eerste prijs. Hier is de prijs, de Gospels, oftewel de Gospels van Groesel. Yeah.
voor Anthony. Berlin, der hat noch nie. Ich bin so schön, ich bin so toll. Ich bin der Anton aus Tirol. Meine Kriegerschranken waren voller Wahnsinn, die machen meine Figur auf hunderte Natur. Ich bin so strong und was so will. Leuke groensel, bedankt dat we met hebt gedaan onder de optocht. Het was een prachtige optocht, het was een fantastische optocht. Namens de Zweedlandsheers, namens Prins Gus I, allemaal heel hartstikke bedankt en tot volgend jaar. Tenminste wat betreft de optocht, maar in ieder geval vanavond nog en morgen met betrekking tot de carnaval. In ieder geval allemaal Allah! Oh, de vrouw van Gus en ook de vrouw van Prins Gus I zal die dikke Peter. Goed. En hoe voor dit hebben we aangezet, kennen we hem. En ik zou zeggen, amuseer ik nog allemaal. En vanavond en morgen zien we nog allemaal terug wie de Zweedlandsheers en Prins Gus I.